Wij doen vaak dingen die ze goed kunnen. Nou ja, en als ze dat te vaak kunnen, ja, dan is de kans op winnen minder groot. Hè. Dus wij moeten eigenlijk zorgen dat ze juist dat niet kunnen doen wat zij goed kunnen. Maar ze zorgen zij ook naar Jimta. Ja, dat is zo. Dat klopt. Ja. En ga je hem dan net de neiging om het krek oors te dwalen dan dat zij denken dat je hem binnen? Nee, maar dat zijn van die verhalen als, hè. Je moet dat doen waar je goed in bent.